Tienduizenden wielerfans wienen het eerst die jongen van de winst van Tadej Pogacar in de 42e profronde van Serhusterveen. Hier Tadej Pogacar, winnaar. Pogi, het voorbeeld voor jou ook in de toekomst? Ja, zeker. Zeker weten. Ja, ik wil zelf natuurlijk ook wel prof worden bij zo'n grote ploeg. En de Tour rijden. Pogacar, ging je dat eer toch? Nou, nee. Het is geen gezin zet op een green trui en dan ineens is de gele trui, dus dat weer wel mooi. Ja, gewoon Pogacar even zien. Ja, natuurlijk wel de trekker hier. Ook een aantal Frieske hurtfietsers mochten het zien Pogi opnemen. Hoe is dat? Heel gaaf. Heel gaaf. Ja, dat maak je niet elke dag mee. Dus nee, vind ik heel cool. Ja, leuk hè. Mooi voor de organisatie en voor Friesland dat er hier is. En ja, superleuk voor het publiek. En wat vinden de profs van het rijden in Serhusterveen, zo vlak na de Tour? Hier in Huisterveen kom ik altijd wel graag. Een Boksmeer is natuurlijk dicht bij mijn huis. Ik denk doe er 2 en dan lekker rustig aan. Ja, is leuk. Veel sfeer, veel gezelligheid. Leuk in het eerst. Dus jammer genoeg geen overwinning. Voor Jonne zijn we in eigen provincie. Deze route die is die net onbekend, denk ik. Nee, en we doen hem ook zo'n 60 keer. Dus nee, dat komt helemaal goed. Vlak voor de start beloofde de winnaar van de Giro d'Italia en Tour de France nog wat onder de taskogers. What are your plans today? To make a great show, to make fun and to see some people happy. En blijde meesken, die winnen er echt een heel soort.